waren vrede met je toekomst. Het is een schöne dag en we kunnen dankbaar zijn voor hoe vrouw wie, oder hoe friedlich wie hier kan toekomst is dit. Ik geloof, we zijn steden op de wereld, do I need to be near this mic? Er zijn steden op de wereld waar het lang niet zo schön ist, als we dat hier kennen haben. So, we zijn zeer dankbaar voor dat. Ik wil nog eenmaal maar aan het beten. Ik geloof, ik voel me een beetje beter wanneer ik dat start kan opvangen. So, Himmlische Vader, we danken dir voor deze dag. En Herr Jezus, we danken dir voor de leven die je voor ons hast. En we danken dir ook dat u ons de Heilige Geest gegeven hast. Ten ons leiden en ons methelpen, jede dag. En we beten dat u ons hier van der waar wisch te ons reden. En dat we dat worden dienen weer kunnen horen. We beten dit in die naam. Amen. Ik kreeg deze week tijding dat 12 jaar terug dat ik zo'n wat ik nog niet eier had gedaan. En ik weet niet wat mijn plan deed, maar mijn vrouw Anna die lijkt zeer eraan. En die vroeg is ik maar arbeid hoop in marathon, een halve marathon eraan. En dat is een ganze 26 mijl. So we willen 13 mijl. We willen 13 mijl eraan, oder 21 kilometer. En dat weer in Detroit. En wat they doen is, they vangen Detroit aan en dan gaan they over die brug. En dan door Windsor, en dan waren they de tunnel en dan alle wegen daar in de gas en zo staat eraan. En ik vang aan, ik had een beetje geëifd, een beetje meer dat eruit gemerkt, maar als ik aanvang deed, ik werd voets aan dat dit wordt een beetje zwaarder zijn, of zwaarder verkomen, als ik me eruit gemerkt had. En als ik binnen 5 kilometer ben weer, dan weer we bij de brug. En als ik op de brug naar brand deed, dan dacht ik zo, man, dit wordt niet gaan. Mijn knieën die vangen wij te doen, die beinen die deden wij, mijn voeten die kunnen goed spelen, die worden voetenblozen krijgen. En ik dacht zo, man, ik kon me zo zeer goed bejammeren. Dat we zijn wat we kunnen doen, die worden dat vielleicht al goed weten. Maar als ik op de brug naar brand deed, dan kwam ik in een groep nu. En we waren bij 4 of 5 mensen, wat een man best zo ramde in de aandeden. En dan als ik den voorbij aandeden, dan kikte ik zo naar den. En dan dacht ik opeens zo, ik schaamt me meest een beetje wens. Dus man die had boven de knie weer zijn bein afgemerkt. En die had de loten zo'n splitten ommerken. Dat is een kraak. En ze stond er aan die. En ik las de nu. Die had geplant en die had ook voorgemerkt, de ganze 26 mijl staat eraan. En dan dacht ik zeer aan dat, ik dacht zeer aan dat, is ik deze boodschap uitmerken deed. En die boodschap wat ik van daar wil brengen is uit 1 Korinther, kapitel 12, vers 12, maar 1 kapitel. Ik wil dat lezen en dan willen we weer gaan. Zoals een Kjarpa een ganset is, wanneer hij ook vele glieder heeft. En al die glieder, zoveel als er ook zijn, een Kjarpa zijn. Zoals dat ook met Christus. We zijn alle door een geest in een Kjarpa neergedoopt. Of Juden of Grieken, of Skloven of Vrije. En we hebben alle denzelfde geest te drinken gekregen. Een Kjarpa is nicht mit eingeladen merkt, aber mit Fehler. Wenn die Fout sein wird, will ich nicht noch Hand sie ich auch nicht ein Port an Kjarpa. Deswegen würde ich immer noch ein Port am Kjarpa sein. Und wenn die Uhr sein wird, wenn ich nicht ein Uhr sehe ich nicht ein Port an den Kjarpa. Deswegen wird dort noch immer ein Port an Kjarpa sein. Wenn der ganze Körper ein Uhr wird, wo wir dort hören bleiben. Ein Uhr wird, wo wir dort hören bleiben. Wenn der ganze Körper ein Uhr wird, wo soll einer retten können? Aber nu hat Gott dort mit den Gliedern am Körper so topgestellt, was er dort für Gott befangen hat. Wenn die alle ein Organ wären, wo können dort dann ein Körper geben? Aber nu sind durch viele Glieder über nur ein Kjarpa.
dat u kon niet te de hand zijn, ik bruk die niet. En de kop kon niet te de feit zijn, ik bruk die niet. Dat is groot zo anders. Dat is groot anders. De leden om Kjarpa, die ons am schwachsten verkomen, zijn de neidigste. En de leden om Kjarpa, die naar ons Meinung wenig eer treft, eer wie am meeste. En voor de leden, die wie niet hier zijn laten, zijn wie besonders. Wens de andere brücken dort nicht so. Aber Gott hat die Leder am Kjarpa so toegesteld en heeft de geringe die dort brücken mehr eer gegeven. Dürfen soll nicht eine Spülung in Kjarpa sein. Die Leder sollen alle gleich Einheit für den anderen sein. Wenn ein Glad lied, leden alle mit. Und wenn ein Glad geirrt wird, freuen die anderen sich alle. Je sind nu Christus in Kjarpa, en ein jeder in ein Glad und arm. Dat kan een beetje langer veel wanneer dat ganz op eens dort lezen dat. Maar ik wil van jou een beetje de naam kijken, wat meint dat? En Jezus in Kjarpa zijn. En Jezus in de kerk zijn. We hebben nu al diverse boodschappen gehoord en die talen zich meer van Jezus. En we willen van jou naar dit kijken. En wanneer we in Kjarpa, wenn wir Jesus sehen, Jesus angenommen haben und wir uns bekehrt haben und wir sind in den Heiligen Geist neigedeibt, dort ist nichts so, was wir machen nur schaffen, dort ist so, was wir können bekennen. Wir sagen nicht, wir wollen gewisse Dinge tun für Jesus oder wir wollen gewisse Dinge tun für Gott, dass wir einen Tag wollen einen Port an den Kjarpa haben. Wir sind all ein Port an den Kjarpa. Und ich will dat ganz klar uitleggen dat we brücken nicht ons dort verdienen. Ik geloof, we zijn best dort abgebracht, man Tietje. En dat ik wil geen beschuldigen met dat, maar zo hebben some van ons dat van jong aan geleerd. We moeten schaffen en schaffen en schaffen. En someday würden noch so sein. Ik hoop dat wat genoeg zijn. Vriend, wenn wir Jesus angenommen haben, dat is al genoeg. Dat is verdiend. Jezus heeft dat betoeld. En dat is niet wat dit meint, of wat het meint. Maar ik geloof, we zullen wel weer nakijken, wat meint dat, wanneer we een Port aan den Kjarpa Jezus Christus hebben. En hier is Paulus saying dat we zijn te nagedeibt, hij redt van den Heiligen Geest. En den Heiligen Geest nagedeibt. En het is niet dat we moeten den Toffe hebben, dat we worden geraad zijn. Dat is een erklärung, wat we zijn doen, dit is wat ik leven doen, dit is wat ik, de entscheiding wat ik gemerkt heb. En dat goede ding is, dat Paulus hier zei, dit is voor ieder mens op de wereld. En we würden langs so Menschen sein, die nicht Juden sind. Und er sagt hier dort, wenn die Juden sind oder Griechen, und er würde vielleicht können sagen, wenn die Deutsche sind oder Englische, das ist für alle Menschen recht gemerkt. Und das ist nicht so, dass wir uns würden können, dass wir würden selbst können sein, wenn ich das oder dort nicht getan habe, dann habe ich nicht mehr einen Port an. Wir können das gar nicht tun. Dort hat Gott recht gemerkt für uns. Und wir können nicht uns das selbst ausschließen. Und er sagt hier, dass some Bieter, die spüren es, dass in Englisch würden sie sagen, dass das ist more attractive, das lässt schmecken. Und ich denke immer so, wenn Menschen hier singen lernen oder spielen tun, wir kicken vielleicht nicht dort und dort lässt schmecken, das ist ein von den besseren Arbeiten, was Menschen können tun. Aber
Wir haben da alle ein Port an. Ich glaube, das ist sehr wichtig. Paulus fängt, in diesem Kapitel fängt er an und redet von Jesu Geguven. Und wir wollen von der nicht Zeit nehmen, in der von dort reden. Aber ich glaube, ein Ding, was wir fertig dann kicken wir in diesem Kapitel und fangen wir mal dort an und sagen, oh, das hier vielleicht nicht für mich. Ich glaube, dort Post sehr taub, dass er erst von dort reden wird und dann in Vers 12, dann fängt er an von reden, was wir alle am Port und Een Kjarpa haben. Wenn wir in die erste Versen kicken, dann, ich glaube, vielleicht sei Jesus Akzent und da wir was sind, was da nur zu schulden ist. Ich habe hier von selbst das habe ich getan, dann fange ich die Abrede zu lesen und dann sage ich, Prophetenarbeit, no, das ist nicht für mich. Wir würden vielleicht sagen, predigen, no, das verstehe ich nicht. Lehrer, oh, no, das würde ich nicht kennen. Und was wir dann tun, ist, dann merken wir die Gelegenheit, schlander, wo Gott uns kann brauchen für seine Arbeit. Und ich glaube, es ist wichtig, dass wir dort immer so eine Anstellung haben, dass wir wollen uns nicht wählen, wo Gott uns kann brauchen. Wir können nicht sagen, ja oder nee, Gott kann mich zu dir oder dort brauchen. Ich will nur Jahrenträgs früher in dem Jahr können wahrlich sein, dass eine Andacht wird oder eine Botschaft wird zu bringen. Seht ich Fuß, das erste, was ich sage, ist, no, ich habe nicht versucht gemerkt, oder ich konnte es dort nicht. Dann seht ihr, meine Freunde, und sehen sie, wenn Gott die zu dort geraubt hat, wer bist du, zu sagen, die kostet dort nicht. Und ich glaube, ich will, war sein, ich will nicht von der Gleich beschuldigen oder proben mir einen Prost fallen. Ich will uns proben abzubauen und Mut zu sprechen. Gott hat einen Plan für jeder einen von uns. Und wenn wir uns bekehrt haben, und wenn wir das angenommen haben, was Jesus für uns getan hat, und wir den Heiligen Geist haben angenommen, dann haben wir einen Port an Gott sein Kjarpa, an Jesus sein Kjarpa. Und dann hat Gott einen Plan für uns und was wir wollen für ihn tun können. Uns die Gebet soll lieber sein, Herr, wo wirst du mich brauchen? Nicht, ich kann das nicht, ich kann dort nicht, ich verstehe so und so, ist uns dort nicht. Some fallen sich, wenn wir nicht sehr wichtige Arbeit tun, dann ist das vielleicht, dann habe ich nicht mehr einen Port an dort. Ich habe für lange Zeit dort gedacht. Na, ich habe das nicht, oder ich kann dort nicht, ich gehe hier nicht mehr tun. Und das ist auch artig. In Vers 15 sagt Paulus, wir können uns da nicht ausschließen von. Wir können nicht sagen, oh, du bist nicht so, oder du kannst nicht so, oder du bist nicht dort, dann hast du nicht mehr einen Port an dort. Wir haben da alle einen Port an. Oder wenn wir nicht gut genug Arbeit tun. Vielleicht denken wir uns dort, ich verstehe gewisse Dinge nicht, ich kann nicht genug tun, oder ich kann nicht gut genug tun. Gott ist uns Vater, Gott ist nicht uns Wirt. Wenn wir in der Arbeit gehen und wir kennen das vielleicht alle, wenn die gewisse Arbeiter sind, die bloß nicht genug Arbeit tun, oder wenn die nicht die rechte Arbeit tun, oder wenn die zu viel sind zum Schaffen, oder wenn die nicht willig sind zum Schaffen, was sagt die Wirt schließlich? Ich brauche die nicht mehr, ich brauche es mal nicht mehr kommen. Gott wird uns Gottes dort behandeln. Aber wir nehmen an, eine große Irrweg, wann wir uns nicht lassen, sich dort brücken für sein Himmelsreich. Paulus brauchte auch eine Aufbildung geben, für wo wir uns sollen einig sein in der Kirche. Und er schrift diesen Brief zu den Korinther. Und in dieser Kirche, wenn wir ein bisschen lesen, dann wird noch viel Spielung machen, die werden sich nicht mehr einig, die werden gewisse machen, die dachten, sie wären vielleicht ein bisschen besser als der andere, oder sie hatten eine wichtige Arbeit, was sie deuten, oder sie entfehlen vielleicht ein bisschen Dollar zu ihren, aber
En hij schrijft hij dit today en hij zegt, we moeten ons als Een Kjarpa opstaan. We moeten ons als Een Kjarpa zijn, we moeten het hoop schaffen. En ik wil ons toe van deel maar troosten. Ik heb deze boodschap niet recht gemerkt, wens ik van zijn stad gehoord heb. Dat ik leven dat hier zijn stad mank ons is. Maar ik leef dat gewoon leicht passiert. We kunnen zeer leicht ons laten gewisse dingen aankomen. En we hebben alle verschillende dingen wat God ons gegeven, wat God ons gegeven heeft. En dat is keine schoon aan. En ik wil een ding wat ik gedacht is dat, ik weet niet, je ziet dat TV-show Countdown Survivor. Wer heeft dat al eenmaal gezien? En dat is zo'n show, dat is een game waar ze een grote groep mensen top krijgen doen. En wanneer de top komt, dan moeten die gewisse dingen, buiten ran, of schwam, of verschillende dingen buren. En er zijn 2 teams. En iedere dag wat ze doen, dan kijken ze naar dat en dan zeggen ze, du wirst van jou jeder mal het laatste. We reizen deiden, die wirst jeder mal het laatste. En es wieder wat buren deiden, die verstunst dat qua graag te doen. En die deiden aan streek houden. En dan wählen ze, een van die mensen wählen ze eruit. En dan moet hij dat verloren. Zo wordt dat niet met ons woord. De Kjarpa, die is eind, die blijft eind. Paulus schrijft dit hier en hij zegt het. Dat we moeten einig blijven. En een part is, wat zijn een vrouw wat voor mij is, wat zijn zo'n dingen wat vielleicht man komt doen, of wat zijn zo'n dingen wat ons worden vielleicht mehr fallen, oder dat we vielleicht beter werden, oder dat we niet goed genoeg werden. Een ding wat dat kan zijn, is een stolheid. Wanneer mensen in Engels zeggen ze pride. Wanneer mensen in deze kerk, waar Paulus geschreven heeft, die wird veel zout. Die werden zo'n maand, die deden zich zeer groot. Die dachten, zij hadden vielleicht de goef ten profeten arbeid doen, en dan wird vereend. Zij werden vielleicht een beetje weg, ja. Zij zullen entweder een gratere eer wird. Oder neidig. We moeten oppassen dat we allemaal alle deze vers in denk houden. Dat is, we kunnen niet een anderen zijn. Mir fehlt dat niet aan die. Oder ik bruk die gleich. Oder ons is dat niet neidig. God heeft dat zo topgesteld dat we alle een pot aan dat hebben. We würden vielleicht so denken, wenn ich hier nicht werde, dann wird keiner abwarten. Und ich sage dort bloß, wenn ich viele Mal dort gedacht, wenn ich nicht diese Zeit nicht kam, dann wird keiner abwarten, dass ich hier nicht werde. Und das ist ein Fehler, dass wir dort denken, das ist ein Sinn, dass wir dort denken, wenn es Gott hat für die in Wellen und Gott hat für die in Plum. Jeder ein von uns. Wir können uns ich weiß, die Deutsche wird nicht gut genug für das, aber wir können in Englisch sein, wir können uns nicht selbst disqualifizieren. Wir können nicht sagen, ich hier nicht mehr. Je weißt, die Leute an Een Kjarpa, die eet ein bisschen doller als andere. Oder einer wird so vielleicht so denken, einer denkt nicht mal an. Ich denke ein bisschen an einen Hof. Wir brauchen alle Kleider, zu uns den Hof bedecken. Aber wenn der uns zwei brechen dat, oder brechen dat, oder wenn einer alleen laten operieren, dan wordt einer zuibelt an, wo wichtig dort ist. Und einer eet dort, wenn es einer bedeckt dort, aber dort haben sehr wichtige Port an unseren Körper. Matthäus Kapitel 23, Vers 11, sagt Jesus, die werden wel groot zijn, die met einen en anderen doen. Kan wie dort doen voor einen en anderen? Kan wie deiner zijn?
Ik geloof, beyond wie willen dat jetzt schijnt hier fern te zijn en dat mensen einem loven doen. En je kan vielleicht die nummers voor die mensen wat predigen doen, oder hier singen leren doen, wie kan die vielleicht gut benoemen. Weet wie wir die Stelle hier von der Hof abgestellt. Weet wie die benoemen ist. Weet wie wir von der Sünderschule lernen dat. Oder verschiedene Dinge in dieser Kirche besorgen. Und nu rede ich hier von dieser Kirche, die Gebiet, aber in die ganze Kirche, was Paulus von reden dat, wir haben alle einen Part dort. Und wenn wir glauben, dann ist es nicht ein sehr wichtiger Part, Gott sitzt nicht so dort an. Lukas Kapitel 9, Vers 46 bis 48 sagt es dit. Die dort die geringste zijn, die worden het grootste zijn. En wanneer we willen hooggeteld zijn, dan moeten we ons ook kennen. Te de lege arbeid waardig zijn, die te doen. Gott kann uns nicht brücken, wenn wir uns nicht mieten. Wenn wir nicht können, verarm, waardig zijn, die arbeid doen wat hij ons gegeven heeft. Charles Spurgeon, die vergelijkt dat een beetje met een bierkosten of met een biernast. En dat redt van honigbieren. En we, soms van jullie kennen die vielleicht, meine Früde, die schafft bij ons met ons dit. En dat is een wonder van God, die dingen heeft gemerkt. Dus die bieren, wanneer die kosten aanchecken doen, die schaffen alle te één ding. Die schaffen alle Haupt te één ding. Vorig merken. En dan gaan jeder, en er wordt nog een van die kijken zijn, wanneer einer diese die Rüt neemt, dat schuurt niet. Aber, die heeft ook een pot aan in de arbeid wat die doen. En wanneer du zo'n man komt, kniepers, oder een wat man komt, wat dat schuden wordt, die bieren die schaffen taubt, om dat te proberen eruit te komen, eruit te krijgen. Nu moet ik me vragen, wat zijn zo'n dingen wat in mijn leven dan komen doen, wat mij hinderen doen, van die arbeid doen, wat God mij te geroopt heeft. Ik geloof dat is wichtig, dat we dat meer mal aan denken doen, en we dat worden te God brengen in je bed. God, als du wat ik doe, of ik ga laten in mijn leven dan komen, wordt mij hinderen dat van die arbeid te doen. En op een gewisse tijd dan moeten die bieren dat uitkrijgen. En wanneer dat niet kan uitkrijgen, wat dat brengt die ganze kosten, die ganze naast, verbrengt dat gans. En ik geloof zo kan we dat ook doen met gewisse dingen aan ons leven. Want we zijn in ons leven gaan, we moeten dat te zijn dat we dat kan opnemen in ons leven. We moeten immer weiter schaffen und Antwort doen, dat we kan Einigkeit haben in de kerk en in den Kjarpa. We hebben verschiedene Kirchen, das ist nicht, dass wir alle auf der Welt in eine Stadt kommen, das sind verschiedene Kirchen, die tun auf verschiedene Wege Gott anbeten oder Gott nur folgen, aber im Ganzen ist dort für eine Ursache, und das ist, Gott zu verherrlichen. In Vers 56 sagt Paulus das, oder wenn ein Beat lieden das. Wir würden vielleicht so denken, wir haben Elias das davor, und wenn einer sich in die Hand klammt oder schlun das ist nicht, dass der andere Hand wird lachen oder sich freuen, na, das könnte alle abpassen. No, die andere Hand der vor toe en die helpt hij. En proeft te helpen, en wanneer dat veel te behalen, die helpt met. En de Joden die worden vielleicht sehr kijken en zijn te proben te zijn dat het niet helemaal wordt passeren. Graag zo wie in de kerk zijn en graag zo wie schaffen voor de Kjarpa Jezus Christus. Ten laatste dan redt Paulus nog eenmaal van de goeven. De geestelijke goeven wordt verschillende mensen gegeven.
wat mensen gegeven hebben, wat de Heilige Geest mensen gegeven heeft. In een kapitel, vers 8, dan zegt hij, de goeden wat hij gegeven heeft. En nu in vers 28, dan zegt hij, de goeden wat de Heilige Geest ons vrijgesteld heeft. En ik geloof dat het wichtig dat we dat doen denken doen. Want we willen een part aan Jezus in Kjarpa gaan. Hij heeft ons goeden gegeven, dat we hem kunnen dienen. En ik wil jullie van jou motor spreken, ik wil jullie van jou toeroeden, dat jullie tot niet laten van anderen en ook niet van jullie zelf zijn. Ik ga niets ten opfer geven, maar ik ga niets ten God geven. Ik ga niets wat ik kan brengen. God heeft die wat je geeft. We kunnen niet alle dezelfde arbeid doen. Dat wordt niet schaffen. We kunnen niet alle dezelfde goeden hebben. Dat wordt ook niet, dat wordt niet nutzen. We kunnen ook niet de dingen goeden brengen of zeggen, ik ga zo'n goef ten dit doen en die voor ons zelfs brengen. Of we worden vielleicht brengen ten anderen. Waar zijn dat we zijn groter dan die. Een ding wat mij bevalt dat is, ik ga eenmaal gehit en zijn mensen, ik ga de goef ten profetenarbeid doen. En wat meint dat? Ik leg andere mensen vet te nemen. En ik leg andere mensen krachtzaam te zijn, als mij dat bevalt. En dat is niet wat Paulus hier van reden deed. We gaan vielleicht eenmaal ervoor. Want mensen, ik weet niet een beter woord, maar wanneer mensen best groot verdedigd zijn, dan zijn ze, en ik ga de goef ten profetenarbeid doen. En dat is niet wat het meint. Ik leef wie man, iedere dag, ieder moel moet wie voor God komen zijn. Haar, dit verdienen je. En wat kan wie God eeren, wanneer we ze stort ons opstellen doen? Of wanneer we dat voor onszelf brengen willen? De wieren zonen in deze kerk, die brukten je gewisse goeden wat zij hadden, toen zichzelf bieten geld verdienen, of een hechte noem meer, of een betere noem meer. En dat is niet wat hij hier wil. Ik wil niet, een ding wat ik hier niet wil doen, en dat is voor die verschillende goeden proeven uit te leiden, of wat dat meint, of even waar we kunnen zijn, waar, uitvingen wat van de goeden we gaan. We gaan hier eenmaal zo'n boodschap in je hart. We gaan hier klas in je hart in deze kerk, waar we dat kunnen zijn. Ik heb van jou niet tijd voor dat, over één ding wat ik wil zijn. En wanneer die van jou zo feiern is, dus ik ga dit of dat niet. Ik wil één ding uitleiden, en dat is in, let me find the verse. In vers 28 zegt hij dus dit. In een gemeente heeft God eerste apostel, gezet, tweede profeten, derde leiders, dan de wonderwerken, dan de zonen die de goef hebben te heilen, helpen. En door wil ik aanhouden. Wer van ons heeft de goef ten andere helpen? Ik had het al zo ver in deze kerk zijn. Wanneer wat nodig is, wanneer irgendwem wat fehlen dat, waar we toekomen, die mensen in deze kerk toekomen te helpen. Dat is een zeer wunderschöne ding. En dat is God zijn arbeid. Dat we einen en anderen worden helpen. Waar we weer onhouden blijven met dat. Want dat is wat Jezus van ons verlangt heeft. En wanneer we willen weten, waar we kunnen God dienen, Johannes kapitel 16, vers 13 zegt, de Heilige Geest wordt ons leiden. De Heilige Geest wordt ons dat voor ons uitleiden, waar we dat kunnen. Door we zijn, of door we zo'n helpen, wat er vielleicht, wat lijden doen, of wat er vielleicht een zware tijd durchkomen. Zijn we bereid, een schwindje hinkriegen voor anderen. Dat is voor mij zelfs. Krijg een grote vrouw, is ik dat wel, moet wel voor jullie verstellen.
Dan am 1 kapitel, dan Paulus die Guven waren abgeregt heeft, dan sagt hij dus dit, en ik wil met dit Schluss machen, dan sagt hij, en ik wil je nog einen besseren Weg weisen. En dan vangt hij kapitel 13 aan, en ik geloof deze 2 kapitels, die passen zeer taub. Ik heb vaak niet gehoord, wenn man wordt hier predigt van bloos den 13. kapitel. En dat is ook fijn, maar ik geloof wie man in deze kapitels taub stellen. Wat zegt Paulus voets in de eerste versen in kapitel 13? Wanneer die ook al deze goeven has, en al deze goeven ook broken des, en die dat niet kost met een lijf doen, dan meint dat niks. En dat is waar ik van jou, dat is wat ik ons van jou wel moet moeten spreken en ook aansporen, dat we dit willen doen. Doe we die dingen, want deze kerk, wat we hier doen, doe we dat, want we hebben een lijf voor anderen. Al die dingen wat Jezus op deze wereld deed, die waren we in één ding, de grote lijf wat God voor ons heeft. En wie we wel een part hebben aan zijn arbeid, aan zijn Kjarpa, dan moeten we ook kennen, die lijf hebben voor een en anderen. En er zijn zo'n mensen, buiten deze kerk, die waren niet wel van die heren, want die was met dit boek aankomen. Ik had het zelfs ervoor. Er zijn zo'n beetje arbeid, wanneer ik met dit naar die komen zijn hier, weet je wat dit, die würden een zeer hastig, zeer dom zijn. En van dat wil ik niet hier. Maar, wanneer dat kan zijn, dat we waarlijk zijn, ten enthalten. En wanneer die kan een lijf zijn bij ons, dan zijn die voets veel dollar op, ten hieren, aan wat we van geloven hebben. En ik wil, jullie moet dat aansporen, en jullie moet dat moeten spreken, wat ik wil zeggen. Wie kan een grote part doen, ons part doen, bloos, maar anderen een lijf wezen. Laten we ons nog opnemen in gebed. En Mr. Vader, ik dank u voor deze dag. En Heer Jezus, ik dank u voor deze, de lijf wat u ons gewezen hebt. En dat u ons, hoe de Heilige Geest geschickt hebt, ten ons houden. En ten ons wezen, waar we kunnen, die doen en die ten die in eer brengen. En ik bid dat we ons alle worden, ons hart opmerken tot die leiding van die. Ik bid het in die naam. Amen.